Nu sta je vanavond met Giel Montagne. Je hebt al met Paul de Leeuw mogen werken. Wat is het verschil tussen Giel Montagne en Paul de Leeuw? Nou, de snor, hè, dat is echt een verschil. Dat, ja. Nou, een beetje wat Giel aan zijn wangen heeft Paul aan zijn buik. Nou, daar mag je niks, dat zeg ik niks over, want dat is natuurlijk, als je daar moeite mee hebt, dan moet je daar maar... Mee. Ja. Nou, maar daar moet je geen grappen over maken. Ik maak er helemaal geen grappen ja, maar over. Dat moet je niet doen, hoor. Ik maak nooit grappen, dus... Je moet geen grappen maken over die wangen. Dat is hartstikke... daar heeft hij misschien het man... Mira Hamster is het. Jullie carrière, de zingende decoupeerzaag, het theater. Wat kunnen we verwachten in het theater? Nou, we gaan... Theo heeft met een aantal theaters gebeld. En ik word dan in een bus gezet. En dan gaan we langs 20 theaters moet ik dan liedjes zingen. En dat is eigenlijk wat we gaan doen in januari. Dat is ook heel leuk. En dan doen we voor chocola en reiskosten mag ik dan ook mee. Dus toch? Ja. En ik krijg toch altijd chocola van jou? Dan, Maar is het niet zo, ik wil me er niet mee bemoeien, maar dat hij is de artiest, dat je hem gewoon vreselijk tekort doet met chocola en reiskosten. Ik vind dat... Dat is gewoon lid van de vereniging is die, hoor. Dus we zijn er gewoon een vereniging. Het wordt allemaal, alles wat aan inkomen gaat gewoon de verenigingspot in. En iedereen krijgt gewoon chocola en reiskosten. En ik heb ook een ketting gehad van Giel. Toen ik hier binnenkwam, toen kreeg ik een ketting met een plaatje erop. Dit is Giel, toen hij jong was. Ja. Dat was in de jaren 70. Toen had hij ontzettende krullen. Ja. Dat is moeilijk te zien, Het is moeilijk te zien, ja, dat hem is, hè. Wat is wel onze favoriete kleur? Ja. Oranje. Oranje is mijn lievelingskleur.